informatie. Ik kom haat MC's als geld tijdens een inflatie. En volgens Darwin's theorie, geen vrees voor die MC's. Ze zullen sowieso afvallen, want ze hebben geen ballen. Als je na afloop van deze rijm hulp nodig denkt te hebben, kun je bellen met de stichting Correlatie. Vol van fluweel als een stille revolutie. Kippenvel de indicatie als ik een vette plaats zie. Ken je me nog? Die gast waar je alles van na aapte. Ik laat gaten achter als een perforator. Dubbel H spectator, zet Hengelo op de map. Mededagse Mercator. Als ik hip op land zou besturen, was ik een dictator. De leer zou zijn, het gaat niet om het salaris, maar het gaat om wat waar is. Het zal een tijdje duren en ik weet dat het zwaar is. Hier is hem en legendarisch. Je kunt niet dus aan bouwen zonder stevige basis. Ik hoor gepraat over old en new school, maar niemand weet waar de klasse is. MC's pak je mics, DJ's pak je kratjes, graffiters pak de bussen, b-boys pak je matjes. De tijd zal vertellen wie de echt en wie de nep is. Kids krijgen een verkeerd beeld voorgeschoten van wat hiphop en wat rap is. Ze kennen diverse soorten kunst, maar weten niet wat boom bap is. Er wordt te veel wackness beweerd. Gedragscodes worden opnieuw geïnternaliseerd. We hebben weinig verdiend en toch veel geïnvesteerd. We komen met hiphop voeding ter bestrijding van de verloedering. Psychologische oorlogsvoering. Terwijl ik mijn neus gebruik voor het ruiken van de funk, stap jij er nog wat poeder in. Mijn vader ging mijn moeder in. Ik kwam eruit, ze zeiden, doe je ding. Vier is hem en legendarisch. Vier is hem en legendarisch. Is net een klucht, men is beducht voor mijn pennenvrucht. MC's worden geduchtig wegens valsheid in geschriften. Ik weet, ik ben een blaaskaak, ontzettende op scheppen. Maar boven dat alles ben ik voornamelijk rapper. Terwijl je meeloopt met de zoveelste raasje, loop ik over je heen als een Thaise massage. Je eindigt als een persiflage, een totale blamage. Mensen lachen in mijn gezicht en praten plat achter mijn rug. Die backstabbers, geef me die mic en dan pak ik ze terug. Met verfijnde en gestroomlijnde rijms. Als ik ze schrijf, is het alsof ik de liefde bedrijf. Ik lees de krant zodat ik bijblijf. Battles zijn verbaal, dus blijf van mijn lijf. Ik zorg ervoor dat de wekker rapper binnenkort behoort tot een uitstervend diersoort. In papa van la letter is hoe je dit het best verwoord. Vier is hem en legendarisch. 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 I'm gonna go get some more.